zijn nu op het sportcomplex het Velterspark van de club SV Oostburg op het derde veld om daar een lekkere training te verzorgen binnen de coronamaatregelen zoals die op dit moment mogelijk zijn. Op dit moment mag binnen de club tot en met 12 jaar getraind worden. Het is wel ruimer opgezet, maar het begint natuurlijk eigenlijk al met de binnenkomst. Normaal gaan we het kleedlokaal in, je voetbalschoenen aan, je hebt je douchespullen mee. Nou, dat mag gewoon nu niet meer. En dat betekent ook gewoon dat ze omgekleed al aankomen. Bij het hek moeten ze straks ook hun handen even desinfecteren. Ze komen hier naartoe. Normaal helpen ze met de spulletjes opruimen om ook gewoon samen. Voetbal is een sport om samen te doen, dus samen klaarzetten, samen opruimen. Maar dat mag nu allemaal niet. Dus het is allemaal net even anders. Je kan moeilijker een high five geven, even die aandacht geven. En ja, die afstand die moet wel bewaard blijven, ook bij onder de 12 tot de volwassenen. Conditie is een van de dingetjes. We beginnen al vaak een beetje met lopen of dat verwerken we in de oefeningen. Ons doel is nu we weer iets mogen doen, is gewoon om lekker bezig te zijn met een balletje onder elkaar met die gasten. Want uiteindelijk ja, doen ze het daar wel voor. We hebben ook corona-verantwoordelijk, een ouder. Remco is de trainer vandaag, dus de betrokkenheid, we moeten het echt samen doen. We hebben beslist om elke avond 1 team te laten trainen. Niet alle teams kunnen trainen helaas. Wij geven training aan leeftijden vanaf 4 jaar. Dat zijn de minis. 4, 5 jaar noemen wij de minis. 6 jaar is de JO7 en we hebben eigenlijk beslist om vanaf de JO7 training te gaan geven. Waarom de minis niet? De minis hebben we een groot aantal, meer dan 20 minis. Die doen we met meerdere trainers. Eigenlijk mag je nu maar met 1 trainer een team trainen. Dat zou wel een probleem zijn. Bovendien zijn de minis nogal speels. Dus het is vooral plezier in die leeftijd. En ja, er hangt er wel eens een aan je been. Ja. Dus dat is momenteel natuurlijk helemaal niet mogelijk. Daarom hebben we helaas moeten beslissen om die momenteel uit te sluiten. Maar ook daar kunnen we weer naar de toekomst toe naar kijken wat daar eventueel nog op verzonnen kan worden. Ja, daarom vraag ik om hem thuis te oefenen, hè. Ik ga nog eens afspelen, jongens.
gaan even anders dan anders. We gaan niet opruimen. Doet de trainer. Hesje mag je even daar bij de tassen leggen. Jasje, En dan, wat gaan jullie thuis oefenen? oefening 2. Goed, wil ik hem volgende week zien. Leg de spullen maar daar. Tot volgende week hè.